mensen zien gelijkenis tussen jouw nieuwe single en de plaat van René Vroger. Oké, dat was toch eigenlijk niet de bedoeling. Maar dat is wel een compliment, toch? Dat is toch een compliment? Ja, zeker, zeker. En ja, we hebben alles eigenlijk bijgezet om het goed te laten klinken. En, Hoe gaat het verder met je? buitengewoon, buitengewoon. Hele drukke agenda, ja, dat kun je allemaal zien op mijn website natuurlijk. Ja, elke week 5, 6, 7 optredens. En ik ben weer druk bezig om een nieuw album te schrijven. Daar wil ik wel even de tijd voor uittrekken. Dus ik denk dat hij in het voorjaar van 2009 dat ik dan weer met een nieuw album ga komen. Maar ik ben eerst benieuwd wat die nieuwe single gaat doen. Ik ga eind van het jaar hoogstwaarschijnlijk een heel groot concert doen. Er komt bij mij in het dorp een circus tent te staan waar 8000 mensen in kunnen. Maar dat is nog niet helemaal in kannen en kruiken, want ik moet eerst nog vergunning krijgen in verband met verkeersmaatregelen en diverse dingetjes nog meer. Maar dat is mijn droom, dat dat allemaal doorgaat, dus door zal gaan. En dan, ja, dan gaan we toch weer het eind van het jaar toch weer een feestje bouwen. Ik heb het in 2005 ook al een keer gedaan. Maar nee, dat was eind 2006 heb ik het een keer gedaan in de Maaspoort met 4.500 mensen. En ja, nou wil ik dat toch wel met 2 dagen uitverkopen. Dus dat is ongeveer 16.000 mensen willen we daar naartoe trekken. En ik vind het heel spannend. Net ik net al zei, we willen gewoon kijken wat deze single gaat doen. Het is eigenlijk een klein uitstapje naar links of naar rechts. Want ja, iedereen is van mij die feestmuziek gewend. Later Zonder je hart, Maria, de handen in de lucht, een paar maanden terug. Dus nou even helemaal iets anders. Even een klein beetje in de breedte werken. En dan in het najaar weer komen met een feestelijk nummer.